Vanuit Geiranger ben we vertrokken. De toeristische route naar Aldersnes. We gaan riet nu de Trollstiegen. Een hele mooie route door de bergen, maar natuurlijk een protégierspelbocht, zoals je dat jongen had. Uiteindelijk staan we 4 kilometer buiten Aldersnes. Daar kunnen we de fietsen weer van stal halen en een eindje te fietsen. Het dorpje lijkt mooi, onder een rivier en insluitend door alle bergen. Het waait er trouwens altijd te rekent. Ja, dan ben we Delstrutsen. Onderwijs naar Aldersnes. En zo ben we hier beloond op deze camping. Dan krijg je de trollen weg gewoon. Of vertaalt u dat dan de trollenladder. In ieder geval dat is die rare kronkeldik. Nou, dat gaat je goed zonder skiën. Dit is een mooi plakje, alleen het waait, nou dat gaat de stoel zelfs al. Het waait dat het rookt hier. En dat zal misschien wel twerren in de bergen of zo, maar het is in ieder geval een rare Spaans. We krijgen een stukje te fietsen west. En het is 24 graden. Het is gewoon net een spruitkoud, zelfs de binnen is gewoon een beetje warm. Maar we hebben een mooi plakje. Goedemorgen alweer. 20 augustus ben we uit. En zak in het dek in Noorwegen. De hele nacht had het waait als het warm. De camper die is wat van de bokjes af. Maar het is strieën meer waar, het is gries. Met wie juist de bergen als je komt. Nou helemaal niks meer. We hebben weer een reisdag. Dus we gaan naast weer een paard. Bij hen weten we nog net, maar dat had de regering natuurlijk al helemaal betaald. En dan zullen we het weer. Tenminste, ik zullen waar we uitkomen. Zij weet alles over. Nou, voor deze dag eerst maar rondje in. Ja, mijn lipke, dat is net een koortsblier trouwens, hè. Gewoon compleet verbaand. Door het medicijngebroek wat ik kreeg hier. Omdat ik bieten bied rond tiek. Nou, je misschien achteraf beter net kennen. Had ik maar heel even een broek trouwens. We meidje er inderdaad maar een rietdij van. We zijn vertrokken vanuit Aldersnes. En we gaan richting Trondheim. De route die gaat langs het Romdalsfjord. We hebben de veerboot in Avernes nam en vervolgens het havenstadje Bud bezocht. Hier ben we mooi te kuier in West. Het stadje leeft nog steeds van de visserij. Een aantal huizen staan nog op Jel. Heel mooi alweer.
Prachtig aan de haven, zie je deze camperplak. Het ziet er al nog nij uit en ik denk net dat het heel bottenhard is. Wij zijn correct even verder, bij de echte haven. Besteed dan maar tijdelijk, maar wat een mooi plakje dit. Vanuit But nemen we de Atlantische route, langs de westkust. Een prachtige dik door een mooi rotslandschap. Vanaf Vang besteedt de wei eigenlijk maar alleen nog uit rotseilandjes, die door zo'n bregen met elkaar verbonden worden. Hier mag ze zelfs de droom weer even de loft in. Ik blijf ook genieten van dit land. En met de dik omheen en dan de drone loft in. En ja, de wereld is net zo groot. Je troffen we weer een paar Friezen. En dan ga je vanzelf even een praatje. Hè?
de app Park for Night kwamen we hier te lonen. Heel nog van de dik af. Maar jammer, hier mochten we net staan. Er zit dan echt niks oors op. Dan maar gewoon te draaien en het hierlijn weer om te rijden. Maar gelukkig ben er in Noorwegen genoeg mooie plakjes. En zo vinden we eigenlijk een nog mooier plakje. Wat een mooi plakje van. We staan vrij. We staan aan een paar campertjes. Ik ben wel meegjes trouwens. En we staan bij het water, we zijn correct even naar de Kuiring geweest. Of zelf een paardje waar we rondbetacht. Het had nog zo verstaan dat we dat kist je afrijden, maar we hadden woede in en we hadden eruit. En ja, het is hier wel lekker. Nou, we hadden dat rondje daarom. En we zijn dat daar een mooie aan uitkwam. Ondertussen wil ik opvragen tot de meisjes. Misschien een drankje. Het is een kwartier voor zijn, een hapje, drankje. En dan gaan we de jongen weer in. We hebben zelf een paard bedacht. En we zijn bang dat we... Als het altijd veel, maar dat is een himje. Oh nee, maar net Dat niet. is sfeer. Wij hebben zelf een paard bedacht. En nou ben ik bang dat we van jongen blijven. Want daar maar we dan, maar daar is geen paard. Nee. En daar zit een knauwske. We maken gewoon zo, we hebben rond hier brekjes oude paarden. Ja, maar we gaan er hier overheen. Ja? Daar. Ja? En dan kun je zo weer om, Oké. denk ik. Dit hebben we even aan het filmen en ik moest krijgdwanners rond ik het brechtje. Nou ja, ik doe natuurlijk alles verplaatsen. Nou, ligt het net correct echt? Als het nog net de hut waard had, waar wit, stiet er nou nog. Gelukkig gaan we toch nog weer een paard waar we rondvoeren. En we zien Kuus Knauwske weer op. Kleer voor de jongen. De orenreis gaan we weer verder. En waar we dan heen gaan, dat zullen we in ons volgende vlog. Bedankt voor het zien en tot de andere keer. Oh ja, vind je het net dat doempje, hè? En we nemen een abonnee.